verwacht had. U heeft ook de speeches gehoord. Ik wil toch even vragen om enige rust te bewaren. Wat doet dit u? Ik ben echt zwaar onder de indruk van dit protest. Ik vind het goed dat jullie naar Den Haag zijn gekomen. En ik begrijp ook waarom jullie boos zijn. Want Zeker van Kempenma heeft heel goed geschetst dat het water jullie tot aan de lippen staat. Maar niet alleen jullie zelf, het gaat ook slecht met de natuur. En we moeten in dit land zorgen voor schoon water. Ik had gezegd twee zinnen en hij staat ver overheen. Goed, nou, het is niet anders, een keer te groot. Ik vind het wel goed dat u hier bent. En dat u het heeft gehoord en u heeft gezegd wat het u doet. Eén zin. Dit is het eerlijke verhaal. En laat niet zand in je ogen strooien door mensen die je naar de mond praten. Van waardering kan de schoorsteen niet roken. Oké. Dank u wel. Oké, ik heb het gezegd, hè. Er worden op dit podium ook af en toe dingen gezegd die u niet welgevallig zijn. Laten we het proberen.